Alright, dus dan zijn we nu bij mijn stijl beland van spelen. De gitaristen waar ik het net over heb gehad, die hebben mij heel erg beïnvloed. En daar heb ik heel veel inspiratie uit gehaald. En ja, natuurlijk bepaalde dingen van overgenomen. En bepaalde dingen ook heb ik verbouwd tot mijn eigen ding. En ik geloof dat alle gitaristen die wij tegenwoordig gaaf vinden, of het nou Clapton is of dat het een John Frusciante is, dat is, die hebben allemaal hun invloeden gehad. Clapton heeft naar Robert Johnson geluisterd en indirect luisteren wij dus ook naar de stijl van Robert Johnson. En de Red Hot Chili Peppers zijn zwaar beïnvloed, zeker het gitaarwerk, door Jimi Hendrix. Dus indirect krijgen we dat dan ook weer terug. Dus ik geloof altijd dat er helemaal niks mee mis is met invloeden in een gitarist terug horen. Dus zo heb ik ook veel overgenomen van de gitaristen waar we het vandaag over hebben gehad. Zoals Derek Trucks heb ik op een gegeven moment heel veel zijn slide licks heb ik nagespeeld. Maar ik ben ook gaan kijken van wat kun je met die licks doen zonder slide? Want hoe kun je dat zangerige karakter van die licks kun je zonder slide spelen? En dat is iets waar ik heel erg mee bezig ben geweest. Dus dan zou je bijvoorbeeld licks als dit. Zou je bijvoorbeeld dat soort type licks kunnen spelen door gewoon die noten door te laten glijden in plaats van dat je doorglijdt, dat je laatst met een bend pakt en daar zo nog wat vibrato aan toevoegt. Dat is iets wat ik van Derek Trucks heel erg heb opgenomen en overgenomen. Nou, waar ik het al bij het Eric Johnson stukje even over had. Ik heb dus heel veel van zijn techniek overgenomen met de kleine sweepjes. Dat heb ik bijvoorbeeld van Eric Johnson heel erg overgenomen. Als we het bijvoorbeeld hebben over David Gilmour. Wat ik vertelde is dat zijn bands hebben voor mij heel veel betekend. Grote bands doen. En dat zijn dingen die ik graag in een blues context plaats. Dus dan dat bijvoorbeeld speel, dan heeft het, ben je in één keer helemaal los uit die elegante Pink Floyd feel, maar zit je veel meer in een soort van het soulvolle
bijna Derek Trucks-achtige karakter. Maar bij mij is dan de primaire invloed Gilmore geweest. En die technieken die hebben zich zo in mijn spel geworteld dat ik daar ook niet meer uit loskom. En dat ik daar echt helemaal mijn eigen ding mee ben gaan doen. Nou ja, bijvoorbeeld bij Jeff Beck puur met je vingers spelen. Dat is iets wat ik heel veel ben gaan afwisselen met plectrum. En als mijn gitaar gestemd is, dan ga ik daar even iets van laten horen. Dat zou iets... Zoiets... Dit was mijn aquarium session en ik hoop dat ik jullie allemaal een klein beetje heb kunnen inspireren. En ik hoop jullie allemaal snel bij een show of ergens anders te zien. Tot de volgende keer!